het L2-journaal. Vandaag Kunstbende Limburg. Reeds sedert 1991 organiseert Kunstbende in heel het land activiteiten voor jeugd die zich op kunstzinnige wijze wil ontwikkelen. Vooral in het zuiden des lands toont de jeugd zich uitermate creatief. Zoals men onder andere kon aanschouwen tijdens het festivalseizoen, verscheidene workshopdagen en natuurlijk niet te ver... Hallo? Hallo, hoort u mij? Hey! Jullie kennen Kunstbende Limburg natuurlijk al lang. Maar ik zie jullie glazig kijken. Weet je wat? Ik ga jullie geheugen even opfrissen. Swipe maar even met me mee. Oh ja, super vet was dit. Met 2 teams in het donker de grote steden langs om straatnaamborden over te plakken met namen van jonge makers. Dat was echt te gek. En de tour, langs alle festivals natuurlijk. Met die oude omgebouwde brandweerwagen. En hier, de Limburgse voorronde. Ieder jaar weer een feestje om bij te zijn. Het is natuurlijk een wedstrijd, maar vooral ook ontzettend gezellig. Natuurlijk wel tof als je wint en Limburg mag vertegenwoordigen op de landelijke finale. Ja, het Young Creators Festival. Met 2 bussen vanuit Limburg richting Amsterdam met alle winnaars, supporters, vrijwilligers. Weet je, Kunstbende Limburg is eigenlijk gewoon één grote familie. Er worden vriendschappen voor het leven gesmeed. En als jongeren te oud worden om mee te mogen doen, worden ze vaak vrijwilliger bij deze toffe organisatie. Zoveel liefde als zij hebben voor jongeren en cultuur, dat is echt niet normaal. Zo, geheugen opgefrist? Top! Dan gaan we nu door naar waar we het echt over moeten hebben. Namelijk de vlammende nieuwe plannen van Kunstbende Limburg voor 2025-2028. Want dat is wat we hier doen bij Kunstbende Limburg. Praten met, in plaats van praten over jongeren. En zo samen kijken hoe we ons aanbod nog beter kunnen maken. Hier zijn een aantal oud-deelnemers die nu zelf ambassadeur van Kunstbende Limburg zijn. Zij kunnen nog veel beter uitleggen wat Kunstbende voor hen betekend heeft. Wat ik leuk vind aan Kunstbende heeft me echt uit mijn comfortzone gehaald. En de mensen van Kunstbende zelf hebben me heel veel geholpen. Zeggen ze van oké, misschien zou je dit kunnen doen of misschien gaat het beter als je dit en dit zegt. Wat Kunstbende voor mij persoonlijk betekend heeft, is dat ik denk ik iets opener ben geworden. Dat ik als klein jongetje bij hun binnenkwam in de AC in Roermond als een jochie met heel veel plankenkoorts. En op dat moment heeft Kunstbende me eigenlijk daaruit geholpen en eigenlijk geholpen naar waar ik nu sta. En daarnaast heeft Kunstbende ook voor mij gewoon mensen betekend waar ik nu aan kan kloppen en zeg: hey, ik heb dit nodig, kan je mij weer hierbij helpen? Het is gewoon heel erg leuk om jongeren van je eigen leeftijd die ook creatief bezig zijn te leren kennen. Om samenwerkingen te zoeken met die mensen en elkaar te inspireren. Tof hè? En dit waren maar een paar voorbeelden. Kunstbende Limburg is zo'n fijne community met jongeren en professionals die echt een bijdrage leveren aan kleurrijk Limburg. En niet alleen op creatief gebied, ze laten hun stem horen in actuele thema's en denken na over hoe ze nog meer jongeren kunnen bereiken. Laten we eens kijken naar ons nieuwe beleidsplan Vlammen voor jongeren en cultuur. Oh, wat tof! Niet alleen langs scholen, maar ook langs andere plekken waar jongeren zijn. Zoals jongerencentra, theaterscholen, dansscholen, noem het maar op. Maar dat kost natuurlijk wel heel veel tijd. En een uitbreiding van onstage. Op festivals is natuurlijk er veel ruimte voor DJ's en muzikanten. Maar we willen de andere categorieën ook een podium bieden door heel Limburg om daar te staan. Denk aan musea, theaterfestivals, dansfestivals. En een zomerkamp. Wacht. Een zomerkamp? Ja. Net nu ik te oud ben. Ja, we hadden geen geld. Ik had ook op een zomerkamp gewild. Ja, maar... Een kunstbende zomerkamp dus. Ja, wie wil dat nou niet? Jongeren die elkaar leren kennen, nieuwe makers ontmoeten, samen kunst maken. Stel je voor. Een kampvuurtje met daaromheen allemaal kunstenaars. Iemand met een gitaar en dan een paar die zingen. Ja, wie wil dat nou niet?
Ik heb het net al benoemd, maar Kunstbende Limburg staat voor praten met jongeren in plaats van praten over jongeren. En dit doen we al, maar we willen het behouden en verstevigen, zodat jongeren een stem krijgen. We willen het niet alleen over culturele onderwerpen hebben, maar ook over sociaal-maatschappelijke onderwerpen. Daar krijgen we toch een hele mooie basis van voor de toekomst van onze provincie. Moet ik trouwens even uitleggen waarom dit allemaal nodig is. Als in waarom Kunstbende Limburg bijdraagt aan een leefbare en fijne provincie? Dat wil ik voor jullie wel even doen hoor. Komt-ie! Ik hoef jullie niet te vertellen dat het niet goed gesteld is met de mentale gezondheid van jongeren. Toch? En laat creatief bezig zijn nou dé manier zijn om jezelf te uiten. Bij Kunstbende kunnen jongeren groeien in een veilige omgeving met coaches en medewerkers die zoveel liefde hebben voor jongeren. Daardoor gaan ze zeker beter in hun vel zitten. Kunstbende is een kei in het creëren van een omgeving waarin iedereen zichzelf kan en mag zijn. Super waardevol als je bijvoorbeeld het gevoel hebt een buitenbeentje te zijn. En die community is zo ontzettend belangrijk. Jongeren helpen elkaar, leren van elkaar en geven elkaar advies. Daar komt bij dat creatief bezig zijn jongeren een invulling geeft aan hun vrije tijd. Geef ze verantwoordelijkheid en ze zullen een positieve bijdrage geven aan hun leefomgeving. En wie weet blijven ze daarmee ook nog in de provincie. En al die creatieve breinen die zich verder kunnen ontwikkelen bij Kunstbende, worden ook de nieuwe werknemers van de toekomst. Want kunst maken is één ding, maar deze jongeren leren ook creatieve oplossingen verzinnen. Opkomen voor jezelf. Netwerken. Jezelf presenteren. Allemaal eigenschappen waar menig bedrijf om staat te springen. Nou, ik denk dat het plaatje wel compleet is. Samen met een activiteiten- en bedrijfsplan hoop ik dat ik een goed beeld heb gegeven van wat Kunstbende is, wat ze betekenen voor jongeren en wat hun ambities zijn. En onthoud goed, we kunnen deze plannen niet realiseren zonder jullie steun. Doei! Nou, dat dus. Dan gaan we nu verder naar het weerbericht van L2. In het zuiden van Limburg veel wind.